All you want for Christmas is wine. Wat is jouw favoriete Christfestje? Of Sinterklaas kapoentje. Hola, wat voor klok? All I want for Christmas is klok. Geweldig. Hallo meneer, zoek je het vregen mij? We maken een video en we vregen de mensen op straat even wat hun favoriete Christfestje is. Wat is jouw favoriete Christfestje? Nou, even denken, hè? Last Christmas. Van Wham, dat is jouw favoriet? Ja. Ja. Hij werkt nog een soort van follow-up. Zo van, hé, wat is nou de tweede favoriete? Nee, daar heb ik geen mening over. Nee. En wat doet het festje met jou? Had je het nou hier op de radio of zo? Wat wil je dan blied van of wat gebeurt er dan met jou? Nou, leidt gewoon, hoek me veel. Ik ben er meestal wel blij van, maar soms heb ik een beetje gek van die Christfestjes. Okay. Nou. Maar van Last Christmas ook? Of kun je er geen van krijgen? Nou, soms wel. Soms ben ik er wel gek van. Ik vreeg me af, wat is jouw favoriete Christfestje? Snowman, denk ik. Van Sia. Oh, dat vind ik. Nee, die ken ik I net. want you to know that I'm never leaving. Dat vind ik een heel mooi vestje. Je kent het ook goed jongen. Ja, dank je. En jouw vrouw, ga je ook nog een favoriet Christfestje? Jazeker. Stop the Cavalry. Stop de cavalry? Ja. Kijk dit. Ah, ik wel. Die is leuk. Je moet jongen dan, want ik ken het net. Nee, dat ken ik net. Dat doe ik net. Dat doe ik je net hoor. Maar dan maken we er een opzichtje, want Stop the Cavalry? Ja, hoe heet het? Je moet er met de bus denken. Ja, nee, dit is nog net. Stop the Cavalry, nou ik zie je hem wel even op, ja? Zie je maar even op, dat is echt mooi. Je herkent hem vast. Best een Sia, de Snowman of zo. Ja, Nou, best nog. Hey, dank u wel, hè. Klaar, hè? En nog een keer jouw dagen, hè. Ja, je merkt. Dank u wel. Zie je. Goed zien. Hoi. Hallo, mijn naam is Louai. Ik kom uit Leeuwarden. Ik was onlangs in Berlijn. 5 dagen. Ik heb 3000 foto's genomen. En ik moet hier eigenlijk niet zijn. Ik moet eigenlijk thuis op een computer. Maar ja, verslavend hè. Ja. Dit is wie ik ben, kort samengevat. Ja. En wat is jouw favoriete kerstnummer? Heb ik niet. Ik hou niet zo van kerstmuziek. Oh nee? Nee, eigenlijk niet, sorry. Mariah Carey? Nee, ook niet. Ik luister eigenlijk bijna geen muziek eigenlijk. Oh nee? Nee, als ik muziek luister, dan zijn het vaak films, soundtracks. Hoe komt u dan aan uw kerstgevoel, uw kerstsfeer? Heb ik niet. Ik maak gewoon foto's. Dat is mijn sfeer. Okay. Ja. Nou, prima, dank u wel. Alsjeblieft. Succes met de foto's, een mooie lens. Dus, dank je wel. Dat moet wel lukken, denk ik. Heb ik nieuw. Oh kijk, ja, ik zie een mooi lensje. Aan het testen in het veld. Ja. Jullie hebben ook een mooi systeempje. Ja, toch? Hoeveel camera hebben jullie, als ik vragen mag? Oh, Lumix. Lumix. Oh, dat is een mooie camera. Ja. Ja, een beetje zwart geschreven, hè? Dus Ja, die overweegde ik ook. Oh. Ja, ik heb dus zo niet gehad vanwege de lenzen. Oh. Veel keuze. Nou, mooi ding. En succes. Dankjewel. Veel plezier. Dat vind ik heel leuk dat jullie het doen. Nou, dankjewel. Ja. Mag ik een foto voor jullie maken? Ja hoor, ja zeker. Ja, dan gaan we erbij staan Ik zo. maak eigenlijk voornamelijk foto's van onbekende mensen. Oké. Nou ja. Max is vooral onbekend. Ja. Nee hoor. Dat mag hoor. Nee, dan gaan we staan. Dan gaan we even, wat doen we? Wat gaan we doen? Poseren? Wat moeten we doen? Wat wil je? Poseren. Poseren? Ja. Waar komt het op, zei je ook alweer? Sorry. De Frieske Vlogger. Frieske Vlogger. Dat is een YouTube kanaal. Moet je gewoon op Google zoeken, de Frieske Vlogger. Okay. Ik ga het meteen even noteren, ja, anders vergeet ik het. Ja. Ik ken mezelf. Best. Ja joh. Hele knappe mannen zijn dit hoor. Knapste mannen van Leeuwarden. Ja toch? Wat doet er al heel? Ja? Ja, zeker wel. Mag het toch? Wat is er misschien, joh? Deze lens is eigenlijk niet echt ideaal voor dit soort foto's. Nee. Want meestal maak ik foto's van onbekende mensen. Ik benader ze altijd wel even eerst. Ja. Maar vandaag maak ik gewoon foto's van lopende mensen, fietsende mensen. Ja, snap dus ik ik benader ze niet vandaag. Nee. Vandaag is het gewoon op afstand. Kan met deze lens wel, hè? Wat is het? 7200? Wat is het? Ja, Ja, dus 7000. Ja, kan echt heel makkelijk. Oh, 2.8 ook nog. Ja, mooi hoor, mooi spel. Mooi spel. Is goed jongens, veel plezier. Ja, is goed jongen. Zo'n box. Ja, veel plezier hè. Tot ziens hè. Hoi. Mag ik u vragen meneer? We maken een video hier in Leeuwarden. En we vragen... I speak base Netherlands. Oh, maybe English? So. What's your favorite Christmas song? Christmas song? Oh, I don't know. I'm Colombian. In Colombian, the Christmas song is music for dancing. Yeah. No Christmas songs in Colombia? Yes, but I don't know the names. I don't know the names really. But you don't like Mariah Carey or Wham! Last Christmas?
I don't know the names. Okay. Yeah, sorry, I don't know the names for songs. I have the rhythms in my brain, but I don't have the names. Yeah. Oké, thank you very much. Okay. Bye. Mag ik wat vragen, meneer? Dat heb je al gedaan. Ja, heb ik al gedaan, ja. Ja, nou, mag ik u nog een vraag stellen? Ja? Wat is uw favoriete kerstliedje? Nou, uit het feit dat ik geen antwoord geef, kun je opmaken dat ik geen favoriet kerstliedje heb. Nee. Beetje afgezaagd van Stille Nacht, Heilige Nacht en zo. Nee, dat wordt niks. Mariah Carey? Sorry? Mariah Carey? Heeft hij ook iets? Ja, hoe heet het ook weer? Ja, dan kom jij. Ja, ik weet het niet. Hoe heet dat beetje weer? Van, God, All I Want For Christmas Is You. Ja. Heb Pink Floyd niks? Oh, dat weet ik niet. Of, The Wall of zo, maar dat is ook niet echt een kerstliedje, toch? nee, Pink Floyd is meer mijn ding, ja. Ja, die zit niet zo in de kerstmuziek volgens mij, hè? Schiet me niet zo gauw geen te binnen, nee. Nou, prima. Dank u wel. Tot ziens. Hoi. Ik ben de mensen op straat aan het vragen wat hun favoriete kerstliedje is. Wat is jouw favoriete kerstliedje? Nou, ik moet even nadenken hoor. Ik denk All I Want For Christmas Is You, banger. Of een liedje, ik weet niet hoe die heet, maar er zit een filmpje met een sneeuwpop. En die gaat dan met een kind, dat is een heel bekend filmpje, maar daar zit een muziekje bij. Maar ik weet niet hoe die heet. Kun je het nadoen? Nee, sorry. Maar anders is het All I Want For Christmas Is You. Heb je het niet koud? Nee. Oh, nou ja, ik sta in een dikke jas, maar jij hebt Ja, gewoon... ik loop met korte mouw door de sneeuw, dus ik heb het niet zo koud. Ik heb het net ook gegimd. Snap ik. Nou, ik wens je heel fijne kerstdagen. U ook. Dank u wel. Tot ziens. Doei. Ja, doei. Ja, zo jongen, hè. Hallo mevrouw, mag ik u wat vragen? I don't speak Dutch, sorry. But I speak English. Yes, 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 yes. I do. Hallo meneer, zou ik het mogen vragen? Waar gaat het over? Nou, het gaat over, wat is uw favoriete kerstliedje? Dat heb ik vanochtend nog gehoord volgens mij. John Lennon. Hoe heet die ook alweer? Ja, precies, die. War is over of zo, Ja, toch? Ja, die. Ja, die. Ja, precies. Helemaal die. Ja. Wat vindt u dan van Yoko Ono? Want mijn collega die heeft daar een hekel aan. Nou, daar heb ik geen mening over. Nee, die vind ik prima. Ja. Ja, die mag er ook bij. Die mag er ook bij. Prima, nou dank u wel. Fijne kerst. Hallo mevrouw, zou ik het mogen vragen? Jawel. Ja, wat is uw favoriete kerstliedje? Oh, Stille Nacht vind ik wel mooi. Ja. Nog meer? Geen idee, heeft u er meer? De herdertjes lagen bij dachten. Weet je wat de traditionele songs? Ja, ik ben katholiek, hè. Vroeger gingen we naar de nachtmis, dus dat vind ik wel mooi. Komt u daar dan nu nog steeds? Nee. Dus mist u het dan niet? Ook niet. Nee, niet echt, nee. Ik kan thuis wel, kerstsfeer brengen. Nachtmis is ook niet meer zo gemakkelijk. Moet je geloof ik reserveren. En het is allemaal een beetje veranderd. Nou prima, dank u wel. Ja, graag gedaan. Fijne kerst. Ja, jullie ook. Dank u wel, dag. Nou, dan ben ik heel benieuwd. Jo, ben je de Christbijnverkeper? Wat is nou jouw favoriete Christfestje? Hij maakt een jong ik. Wat mij? Nou, dat kijk net zo goed. Nee, die hak eigenlijk net. Ik had net elke versje wat ik heel mooi vind. Nee, hak eigenlijk net. Nee. Mariah Carey of Wham? Nee, die hakt te vaak, ja. Daar vind ik niks meer aan. Nee. Ook die jaren doe ik de radio uit. Ja. Okay. Of Snowman van Sia? Ja, dat is wel aardig. Ja. Ik ken hem verder, hè, maar een hoorn is hij het. Ja. Nee, dat is wel een goeie. Ja. Prima. Ja, nou, dat wiert. Dat wiert. Ja, oké, nou best. Goed, succes met de Christbijm. Hoi. Oh.
Hé? Wat is jouw wat is jouw favoriete Christfestje? Christfestje. Last Christmas. Wham. Van Wham. Wham? Wat zei je? Wham? Wham. En wat is jouw favoriete Christfestje? Ramadan. Wat is jouw favoriete Christfestje? Ik ben moslim. Oh, wat is je favoriete kerstliedje? Ja. Nou, natuurlijk dat die vrouw met de mooie boobs. Ja, Dibodé, hoe heet ze ook alweer? Mariah Carey? Natuurlijk. In 1, 2, 3, hier komt Mariah Carey met de... Ja man, kijk, Cambuur altijd. Maar hoe gaat die? Dat is... All I want for Christmas. Ja man, dit gaan jullie gaan uitzenden dit. Ja, tuurlijk, ja. Maar op dit stuk, luister. Op dit stuk, wanneer ik zei van dubbele D. Cambuur altijd. In 1, 2, 3, hier komt Mariah Carey met All I Want For Clock. All I Want For Christmas Clock? Ja man, hoe is zij man? Vind ik wel mooi hier, nee. All I Want For Christmas Clock. Thomas that one. Doe maar dat man. Hé, wel lekker hoor. Hey, je moet wel die Cambuur erbij doen. Ja, tuurlijk, joh. Cambuur altijd, hè. Cambuur forever. Bel me. Ja, is goed, jongen. Bel me. Hoi. Je gaat dat uitzenden? Ja, tuurlijk, jongen. Moet zijn, hè. Dat was erbij. Ja, man. Alleen maar de Freddy. Freddy is mijn naam. Gezellig, hè, jou. All I Want For Christmas is een klokje. Klok. Geweldig. Ja, ik maak je een video. Wat is je favoriete Christfestje? Oh, die van mij weet ik wel. Dat is die van Wham. Last Christmas? Ja, die. En wat is jouw favoriete Christfestje? Oh, ik weet het echt niet. Mariah Carey. Ja, dat denk ik wel. Ja, Mariah Carey? All I Want For Christmas is you. Ja, maar dan de wijn. De hashtag van die mooie mutsjes. Wat voor mutsen? All you want for Christmas is wine. Oh, Dat is beter. Dat is wine, oké. Nou, succes met de Chris, hè? Nee, nog voor Chris daar. Dankjewel, hoi. Wat is jouw favoriete Christfestje? Ik moet eentje noemen. Ja, heel veel. Maar om nu eentje te kiezen... Heb je een voorbeeld? Nee. Mariah Carey, maar... Nee. Maar oké, als ik eentje moet kiezen, denk ik Driving Home for Christmas. Of Chris Ria. Correct. Ja, ik denk, als ik goed de deep search doe, dan als ik dat hoor, dan ben ik helemaal in de kerststemming. Ja. Goeie, dat had ik nog niet gehoord. Mooi. Ja. Nou, graag gedaan. Dankjewel. Hey, bedankt hè. Ja, hoi. Wat is je favoriete Christfestje? Oh, dat weet ik eigenlijk niet. Ik kom hier niet vandaan. Christfestje, wat is dat? Kerstliedje, wat is jullie favoriete kerstliedje? Last Christmas. Ja, ik denk dat wel de... Ja, dat is wel de spantenkroon. Ja, de ultieme? Ja, de ultieme inderdaad. Het ultieme kerstnummer. Ja, zeker. En wat gaan jullie doen met kerst? Lekker eten met de familie. Ja, eten met de familie en misschien ook nog naar Amsterdam Light Festival. Dus... Leuk. Ja, zeker weten. Zin in. Ja. Ja. Dank jullie wel. Bedankt. Helemaal goed, fijne dag. Ja, hetzelfde hè, dankjewel. Hoi. Ik wil je graag even vragen, meneer. Nou, ik heb een vraag om die. Wat is jouw favoriete Christfestje? Of Sinterklaas kapontje. Nee, ja, help me even, jongens. Stel ik even sommige vragen even aan antwoord. Ik kies Sinterklaas, want ik krijg nog speculaas uitdeeld en dat weer voor Sinterklaas. Nee, jongens, help me even. Sinterklaas kapontje. Die man die vraagt zelf persoonlijke dingen. Nee, maar bij hem bezig. Nee, ik ben net een... Wat is jouw favoriete Christfestje? Probeer gewoon op nee. Oh, dennenboom. Oh, dennenboom, wat zijn je takken wonderschoon. Dus, nou, dat wie het. Mooi. Nou. Je hebt nog vragen om me?
Ja, van mij had ze daar een keer in, zo in het ziekenhuis, maar de kapotte voet. In hier te roer. Nee, ja, nee, ik kan nog een kapotte... Ik zei de Friese vlogger in een rolstoel in mijn kapotte voet. En nu komt ze niet in het rentje rond. Ik denk, dan had dat die broer weer zeker. Oh, net. Ja, dat weet ik. Nee, ik ben er het best. Ik ga geen kapotte voer hoor. Nee, ik ben net best. Ik kwam de Friese vlogger, ik zie in het ziekenhuis. Nee, maar die rond met de voet in gips. Ja, het is wel heel... Hey. Nou. Ja, net dus. Nou, misschien ben ik zo Jezus en sta op en loop. Ja, ja, nee, zeker. Sorry, wat zei je zo? Elke keer als je hier komt, dan heb ik al mijn lood naast me. Maar iedereen is nooit zo, hoor? Ja, allemaal binnenkomen. Die gaan naast mij staan en dan... Ja, je steert eerst al in en dan komt er niet al deze meesten rond. Ja, en ja. Dat denk ik van een beetje rust. Hij is behoord welk niveau die heeft. Ja. Hij had aantrekkingskracht. Hij jouwt mij rust. Okay. Ja, dat is zo. Oh, dennenboom. Snap je hem? Ja, ik snap hem. Denk ik. Er is nog een ander vestje, hè? Kleine Jantje stak zijn handje in zijn moesje directoire en hij graaide en hij grabbelde. Langzaam kwam zo'n moesje klaar. Ja, dat is apart. Dat is zo... sprak zijn moesje. Dat is van mijn Christfest, gewoon. Jij wordt vast een grote knul. Je doet het beter met je handjes als je vader meste. En toen ging haar spaarpot open. Mooi jongens, ik vind het wel weer genoeg voor vandaag. Mooi vestje, hè? Oké, mooi jongen, meneer. De vestjes zijn mooi in elk geval. De stem is mooi, dat we daar horen. De teksten zijn wat door, maar... Wat zei je? Je hebt zelf even de kriesfeer proeven van... Ja. Oké. Nee, want wij zijn haast in stemming. Hè? Vorige week kom ik in kerstpak. En dan kom ik hier in mijn kerstmuts op en zo. Dus, heb je net gehad? Nou ja, best. Wie keer verder zijn bij de kerstsfeer? Ja, vind je het goed? Ja, daarom. Dus hoop waar ik al een beetje op, maar ja. Maakt het niks. Ja, daarom, ja. Oh. Ja, nou, doe hè. Wat is jullie favoriete kerstliedje? Last Christmas. Ja. Wham? Ja, natuurlijk van Wham. En die van jou? Ja, ook. En die van jou? Ook hetzelfde, ja. Ook Wham? Ja. Oké, nou, dankjewel. Oké. Hoi. Wat is jouw favoriete kerstliedje? Maar heb ik niet. Komt dit op het internet trouwens? Ja. Oei. Oei. Geweldig.